like this. Like this. Something like this. Yes. More program things are also we receive from the Holy Spirit. Yeah, what when we the Holy see. Spirit says go left, let's go left. Yeah. He says go right, let's go right. That's the most beautiful. July 7th. Dat gebeurt niet vaak. Ja. Je mag niet daar uit. She wants us to do it too. So we say thank you to Lord Jesus. Yeah. Is it okay? Yeah. That we rise and give each other a hand. Yeah, thank you, Jesus. Share the glory. Share. Hallelujah. Share the glory. Yes. Maybe everyone will say 1 or 2 cents thing to the Lord to thank Him. Oh, dank u. Halleluja, dank u Heer Jezus. Dank u wel voor de bevrijding die u gegeven hebt. Dank u wel dat u aanwezig bent. Dank u wel voor de genezing. Dank u wel voor uw woord, voor uw geest, voor uw tijd, voor uw aanwezigheid, voor uw wonderen, voor uw genade, voor uw liefde. Dank u Jezus, u bent zo. Ja, dank u Jezus. Prijs uw heilige naam, glorie aan ons land van God. Heer, dank u wel Jezus. Amen, amen. Glorie aan de koning van de koning in de naam boven Halleluja. Dank u Jezus, dank u Vader, dank u Dank u Vader voor iedereen die hier was. In Jezus naam, amen.